ben nu die spieren wat aan het... zeg maar op een harde manier laten ontspannen. Zodat een beetje de stijfheid eraf komt. Het is misschien wel de drukste plek van het trainingscomplex. De medische ruimte. Dagelijks is het er komen en gaan van spelers. En je zou dus denken, veel blessures. Maar het tegendeel is waar. Want AZ heeft eigenlijk een zo goed als fitte selectie. Wat is het geheim? Nou, belangrijk is dat bijna dat topsport kan je niet doen zonder blessures. Dus dat betekent dat bijna elke speler wel een blessuregeschiedenis heeft. We weten ook dat door vermoeidheid, overbelasting, oude blessures ook weer een probleem kunnen worden. Dus dat probeer je sowieso al mee te nemen in het behandelen, ondanks het feit dat er geen klachten zijn. Er wordt dus veel preventief gewerkt bij AZ, al kan je natuurlijk niet alles voorkomen. We weten inmiddels een heleboel, maar we weten ook een heleboel niet. Dus dat blijft toch altijd een onzekere factor. En kijk, dus wat we willen beheersen, dat proberen we zo dicht mogelijk te naderen. Ik moet zeggen, die samenwerking met die fysieke trainers en de inspanningsfysiologen verloopt goed. Zodat we toch heel veel preventieve testen doen. Sommige dagelijks, sommige een aantal keer in de week. Om goed die belastbaarheid van die spelers in kaart te brengen. Dus ik geef veel... aandacht aan de mobiliteit van de bovenrug. De aandacht aan de vrouwen. En ook dat. En wat bedoel je met de mobiliteit? Nou, dat met name dus laten we zeggen, de bovenrug wil vaak, zeker bij lange sporters, zoals deze meneer, wil vaak toch wat stijf en stug worden. En dat heeft heel veel impact op regio van het bekken, liezen. Doe maar terug, heupen. Dus dat wil je eigenlijk preventief wat loshouden. Kijk, laten we zeggen, in de Amerikaanse topsport wordt altijd gezegd, als je bij de fysio ligt, ben je een pussy. Ja, dat is natuurlijk betrekkelijk. In Amerika heb je vaak hele grote selecties. Dus ja, dan is het een survival of the fittest. Hier gaat het erom dat we die selectie heel houden en zorgen dat die speler dat die kan leveren op de training, maar met name ook in de wedstrijd wat hij moet doen. Met name fysiek. We hebben natuurlijk een paar heel explosieve spelers, hè, met name in de voorhoede. Ja, die vragen natuurlijk wel veel aandacht. Hamstringblessures liggen daarvoor op de loer. Dus daar moet je natuurlijk wel alert op zijn. Ja, dit is een veelgebruikte techniek om de heup wat los te maken. In dit geval geef je wat tractie aan het gewricht. Wat is tractie? Is gewoon tractie is trekken, hè, in dit geval. Waardoor het heupkapsel ontspant. En je kan dat als een hulpmiddel gebruiken om in dit geval weer de mobiliteit van de heup, hè? De jonge god. De voetbalheup, zoals die eigenlijk al genoemd wordt, blijkt in 70% bij voetballers aanwezig te zijn. Dat hoeft niet per se tot klachten te leiden of tot uitval, maar je wil dat voorkomen. Dus dat betekent dat we daar heel scherp op managen. Hetzelfde geldt natuurlijk voor de hamstring, hè, wat veel voorkomt. En ondanks het feit dat er heel veel literatuur is, heel veel onderzoek gedaan is naar het voorkomen van kruisbandblessures, gebeurt het nog dagelijks op de voetbalvelden. Hè. Recent is natuurlijk weer de spits van FC Utrecht, die natuurlijk zijn kruisband scheurt op een training. Dus het ligt altijd op de loer. En dus wij kunnen eigenlijk niet verslappen. We hebben natuurlijk ook wel serieus leed, hè? Bij forse blessures. Dat maak je dan ook samen met de speler door. Maar hier moet het wel gezellig zijn. Dus er wordt veel gelachen hier. En is voetbal nou het meest voorkomende onderwerp wat hierover wordt gesproken? Ja. Er wordt serieus over voetbal gesproken. En heel weinig over randzaken, zoals bijvoorbeeld het Nieuwhuis of... Als je wel eens bij andere sporten hebt over vrouwen en geld. Dat niet. Dat is eigenlijk heel weinig, komt dat aan bod. Ja.
AZ speelt dit jaar geen Europa League. En dat heeft uiteraard ook invloed op de fitheid van de spelers. Die incidentie van blessures neemt natuurlijk toe als je twee wedstrijden in de week gaat spelen. Die belasting is enorm. En dat betekent dus ook dat je in je trainingsbelasting dat moet aanpassen. Maar zeker ook wat je vraagt van een speler. En sommige spelers die misschien niet eens een volledige twee wedstrijden kunnen spelen. Nou, dat wordt eigenlijk... Wij zorgen dat de spelers fit zijn. Uiteindelijk bepaalt natuurlijk de fysieke trainer in combinatie met de trainers bepalen uiteindelijk wie wel of niet die volledige wedstrijden kan spelen. Maar met één wedstrijd in de week wordt het in ieder geval, laten we zeggen, qua de overbelastingsblessures een stuk minder. In de medische wereld wordt een blessurevrije selectie een clean sheet genoemd. Het ultieme doel voor de medische staf. Al kijkt Rob daar iets anders naar. Het heeft twee kanten. Dus uiteindelijk ben je blij als je een clean sheet hebt. We hebben afgelopen seizoen ook een aantal keer een clean sheet gehad, maar we hebben dramatisch gespeeld. Ik ben een winner, dus ik denk, ik heb liever twee blessures en winst. Dan dat we een clean sheet hebben en gewoon een waardeloze partij spelen en belangrijke wedstrijden verliezen.